Kijk, ik ben hier met zeerkolen bezig en buitenbloemstuk te maken. En dat kan makkelijk, want dat kan weken mee. Je kan het natuurlijk ook voor de huiskamer doen. Maar buiten, dat is altijd toch ook mooi, kan je een beetje kolossale uitpakken. Dit zijn trouwens nieuwe zeerkolen. Die worden voor 90% buiten geteld, waardoor ze veel sterker zijn, veel beter schimmelresistent en ze hebben geen last van beestjes. Wat is er ook zo leuk van? Die Empire-serie, die hebben ze met elkaar gekruist, die geurt niet. Het is vaak zo, als je kolen in de huiskamer zet, dan denk je, het is mooi, maar je gaat ze ruiken. Nou, deze niet. Het is zo dat hij een lang vaarsleven heeft. En vooral buiten, want dan kan hij weken mee, hoor. Dat is geen half werk. Mooi, vind je hem mooi zo? Prachtig, ja. Het kan makkelijk, joh. Dat blijft weken goed. Ja, te gek. Heel mooi. Mooie kleur, hè? Kijk, ik ben hier een buitenbloemstuk aan het maken. Een herfststuk, want er zitten rozenbottels in. Er zitten zierkolen in, die eigenlijk als een soort snijbloem gekweekt zijn. Colterias eromheen. Zierkolen die heb ik buiten gebruikt, die gebruik ik binnen ook. Het zijn zierkolen die gekweekt zijn naar snijbloemen. Daar is een speciale techniek voor. Die zijn ongeveer zo hoog als ze op het land staan. Maar ja, kolen als je er binnen zit, dan gaat het natuurlijk vreselijk stinken. Nou, dit zijn nieuwe kruisingen uit de Empire-serie. Die stinken niet. Dus zowel buiten als binnen heb je kolen staan, maar je ruikt geen koollucht. Ik ga hier wel bloemen gebruiken. Nou zei ik er net iets heel cryptisch, want dat zijn eigenlijk planten die zijn gekweekt als een snijbloem. Maar dat zijn geen bloemen. Dit zijn zierkolen. Dit zijn zierkolen? Ja, ja, ja. En dan had het juist over dat bloemen ging, want dat pas jij in bloemen, hè? Maar dit lijkt wel net op een bloem. Eens kijken hoe mooi het is. Net een rozenroset, ja. Of niet? Oké, okay, moeten we het nog over de vrije liefde tijdperk hebben? Of doe het maar niet, jongens. Het gaat hartstikke goed bij jullie. Vrije liefde. Pasje kleur heb ik bloemstukken ingemaakt. Ja, ja, oh, supervet. Mooi. Echt mooi.